Wat is het verschil tussen ecoline en acrylinkt? Hallo, welkom bij Bijker Art. In deze video gaat het om ecoline versus acrylinkt, of ook wel acrylic ink. Ze hebben in eerste instantie veel met elkaar gemeen. Heldere, transparante kleuren, die ook nog eens verkrijgbaar zijn in heel veel verschillende kleuren. Van ecoline zijn er, dacht ik zo uit mijn blote hoofd, 54 kleuren van in omloop alleen al. Dus ja, dat wordt leuk kiezen naast de basiskleuren. Om het verder te onderzoeken wat dan de verschillen zijn en waarom je voor de een kiest of voor de ander, ga ik uitleggen in 3 stappen. Om te beginnen bij 1, de samenstelling. Ecoline bestaat uit kleurstof in water. Het wordt dan ook wel een vloeibare waterverf genoemd. En acrylinkt bestaat uit pigmenten in een acryloplossing. We komen aan bij punt 2. Ecoline is wateroplosbaar en acrylinkt is watervast. Niet te verwarren met dat ze wel allebei verdunbaar zijn met water. Wateroplosbaar en watervast wil zeggen na droging. En om dat inzichtelijk te maken, dat proces, ook voor mezelf weer eens even goed op een rijtje te zetten hoe het werkt, heb ik 2 proefjes gemaakt. Ik heb eerst een lijntekening van een droedel die ik wel vaker maak in zwart-wit weergegeven. En ja, zoals jullie zien, er gebeurt nou nog niet veel. Die laag heb ik eerst goed laten drogen. En toen ben ik er met een warme sienna overheen gegaan. En ook over de lijn. En dan komt er wel een verschil tevoorschijn. Want de lijn wordt meegenomen in de sienna verf. Dus het wordt een beetje, rafelig. Het geeft, vooral hierbij zie je dat ook goed, het lost bij elkaar op. En dat is dat stukje wateroplosbaar. Ga je dus opnieuw over je eerste beeld heen met water en met verf, dan lost de eerste laag weer op. Dit heeft als voordeel dat je er lang in kan door blijven werken. Je kan dus correcties maken. Maar elk voordeel heeft zijn nadeel. Het heeft als nadeel dat je dus minder goed in lagen kan werken. En terwijl lagen juist ook heel mooi kan zijn, omdat je dan als je eerst een hele felle kleur op de ondergrond zet en je doet daar weer een iets donkere kleur overheen, dan lijkt het net alsof een soort lampje achter je kleur wegkomt. Heel veel schilders werken met lagen om levendigheid in hun werk te krijgen. Kijk, en dat kun je dus nog even bij de acrylinkt ook duidelijk zien. Hier ben ik ook over de lijn gegaan met een sienna, acryl sienna. En ja, dat zie je dat die lijn gewoon strak is blijven staan. Ik heb dat ook nog even met een ander proefje gedaan. En toen ben ik begonnen juist met een hele lichte kleur, een lichtgele kleur. En later met de bloem, opgewerkt met sienna. Doordat die lichtgele kleur als eerste vlak erop stond, is het minder zichtbaar dat die rafelige rand eraan is gekomen, dat die in die andere kleur is opgenomen. Eigenlijk is de sienna gewoon daardoor lichter geworden qua kleur. Bij de acrylic inkt heb ik gewerkt met lagen. En is ook duidelijk te zien dat ik heb de bloem ook wat vergroot. Dat heb ik expres gedaan, omdat je ziet dan deze lijn staan. En dat is mijn originele lijn. Ja, en die blijft staan, omdat dus, het is watervast. Dat wordt niet opnieuw opgenomen, die laag. Dus dan zie je het schilderachtige verschil hierbij. En tot zover wateroplosbaar, watervast. Want er is nog een heel duidelijk verschil tussen ecoline en acrylic inkt. Dat is namelijk de lichtechtheid. Ecoline is niet lichtecht en acrylinkt wel. Ja, en dat is gelijk ook in de toepassingen een groot verschil. Dan kom ik bij punt 3.
Zowel Ecoline als acrylinkt is geschikt voor studies en illustraties. Ja, het is een beetje aan jezelf in hoeverre dat licht echt nadeel, niet licht echt zijn van de Ecoline dan een nadeel is. Als je het alleen gebruikt om in dummies te verwerken en de illustraties gelijk vermenigvuldigd om kaarten van te maken, dan is dat natuurlijk niet zo'n groot probleem, de licht-echtheid. En ook het prijsverschil kan belangrijk zijn, want dit is 30 milliliter voor €2,75 de dagprijs op dit moment. En acrylinkt is 30 milliliter, €6,75. Het goedkoopste wat ik heb kunnen vinden. Dus ja, dat maakt ook uit. Als je het alleen voor studies etc. gebruikt. Waar gaat acrylinkt nog iets verder dan Ecoline? Dat is dat als je al met acryl werkt, kun je het gebruiken met al je andere acrylverfproducten wat je nog in je atelier hebt staan. Maar ook met al je mediums, dus poeringgel kan het in verwerkt worden. Daar heb ik hier een voorbeeld van. Ja, dat droogt dan helemaal op. En dat kun je dan zo verwerken. Ja, het is buigzaam, het is eigenlijk een soort plastic geworden. En dan krijg je onwaarschijnlijk mooie effecten kun je hiermee maken. Dus dat is allemaal met de acrylinkt. En je kan het ook verwerken op, zoals het dan heet, soepel materiaal. Oftewel doek. En dat heb ik, je zag hem misschien hierachter wel staan. Daar heb ik al een keer eerder in 2015 het grote experiment mee uitgevoerd. Door zelf een eigen kleur te mengen. Ik noemde dat Dutch Kissing Blue. En daar een schilderij mee te maken. Ik heb het doek bijgedraaid en het laat gelijk de veelzijdigheid van acrylinkt zien. Hoe ik dit heb gemaakt, of het doek, dat laat ik ongetwijfeld in andere video's zien. En als je het inspirerend vond voor je eigen werk om dit te zien, druk dan op de abonneerknop, dan weet je me te vinden. Voor nu, tot de volgende keer.